wat kunt u zeggen over de brand tot nu toe? Ja, we staan hier bij de brand in Rijswijk. Tot nu toe, we zijn nog steeds bezig met blussen. Een deel van het pand is door de brand in ieder geval al erg beschadigd. En wij doen ons best nu om de twee uiteinden van het gebouw nog te behouden. Want het gaat in totaal om 3 basisscholen, heb ik begrepen. Hoe groot is de brand? Want ik zie nog steeds de vlammen uit het dak komen. Ja, nou, dit is een hele grote brand. Dat zie je ook aan het aantal mensen en materieel wat we hier hebben ingezet. En het is ook zo dat de brand heeft zich verspreid door het pand. Maar de rook doet dat nog veel makkelijker. Dus er is ook in het hele schoolgebouw waarschijnlijk toch wel forse rookschade. En dan wordt er gesproken over asbest. Was er asbest aanwezig in een van de scholen? Nou, er is asbest verwerkt in het gebouw. Dat is bij de brand vrijgekomen. Dat zijn brokken asbest en die bevinden zich op het schoolplein. Wij hebben tot nu toe niet geconstateerd dat er ook asbest buiten het schoolplein is terechtgekomen. Maar dat blijven we wel in de gaten houden. En tot nu toe hebben jullie aangegeven dat de bewoners vooral de ramen en deuren dicht moeten houden. Heeft u nog meer advies voor de mensen die hier omheen wonen? Nou, in zijn algemeenheid, blijf uit de rook. Vertrouw niet alleen op de afzetlintjes, maar gebruik ook je verstand en blijf gewoon uit de rook. En voor de bewoners inderdaad nog steeds het advies om ramen en deuren gesloten te houden. Wanneer denkt u dat u de brand geblust heeft? Nou, daar kan ik nog niks over zeggen. Wij zijn nu nog bezig met het bestrijden van de brand. En als dat gebeurd is en de brand zich niet verder uitbreidt, dan zullen we nog wel geruime tijd nodig hebben voor het nablussen. Dus we zijn hier voorlopig nog niet weg. Is de brand nu onder controle? Ik heb daar nog geen informatie over ontvangen. Oké, dank u wel.